broer, ik zal je dans. Hold on, man. Wat? Meneer sweet, mijn broer. Hoe kan sweet zijn? Mijn broer, zo dansen niet kon niet, mijn broer. Look here. Look here. My chest. My chest. My chest. Okay. Wow. Wait, zei je. Afang, zei je. Nee, mijn broer. Nee, man, mijn broer. Nee. My chest. Lekker, zei. Ja. Jarabal. Maar nu is mij, bro. Wat is het ook? Mijn broer. Wrong. Decline. Scaros aí. Wat heeft hij nog doen? Heb je dat best, hè, bro? Wie heeft je zo geleerd? Spiegel mijn dans. Is die Spiegel voor mijn dans. Is die Als je klas? aan klas en die spiegel voor mijn dans. Is die klas? Ik kan niet eens een dans spelen. Bro, als vrijdag. Wauw. Als vrijdag. Wat vrijdag? Huh? Mijn broertje, Mos, ik zou nog die man boy. Scaros aí. Scaros Die maar prijp. Hij is die test voor King Julio, dat hè? Die maar prijp. You are failure. Wrong. You are failure. Say what? You are a failure. Is that what? You will never make it. Repeat. At least je trap is voor zich. Je trap is voor Mijn zich. broer, ik kreeg me. Remix. Is that what? Ik krijg een motie. You are failure. Ik krijg een motie. Mijn broer, ik zou die man uit. Mijn broer, ik zou ook van jou. Ik Wat is zou voor jou uitgedaan. Dat is qualified. Dat is My qualified. chest. Om je bij. Nou, My chest. hoe speel ik? My chest. Mijn broer, zeg maar, My meneer, kom je. chest. Meneer, blij aan? Blij aan, mijn broer? Blij aan? My chest. My chest. My chest. My chest. My chest. My chest. Geef hem mijn kans. My chest. Geef hem mijn kans.